Hopelijk zijn de vragen vanavond niet te moeilijk voor onze gasten. Wie zijn ze, Farah? Aan tafel vanavond columnist Dirk-Jan Eppink. Heel even terug uit de Verenigde Staten. Jan van den Bergen, een kritisch kenner van ons Koningshuis. Luc van der Keelen, die het in zijn krant opneemt voor koning Albert. En professor Rick Koolzaad, die ons de nieuwe wereldorde komt uitleggen. Allemaal welkom. Dirk-Jan Eppink, sinds begin vorig jaar woont u in de Verenigde Staten. Bevalt het u daar? Oh, uitstekend. Uitstekend. Ja? Ik woon in New York, in Manhattan. Het is daar prachtig. Het eiland is het centrum van de wereld. New York is de hoofdstad van de wereld. En als je daar woont, voel je dat je daar ook echt zit. En heeft u zich daar al mee verzoend met Obama als president? Oh ja, absoluut. Ik denk dat het een goede keuze is geweest van de Amerikanen. Omdat, zoals ik al zei, de kredietcrisis heeft eigenlijk ervoor gezorgd dat de Republikeinen geen enkele kans meer hadden. Dat heeft ook de kandidatuur van John McCain doen zinken. En natuurlijk was het probleem van John McCain, dat is ten eerste, hij is 72. En in de tweede plaats, Sarah Palin, bleek iemand te zijn met vrij weinig kennis van een aantal dossiers. Maar ik las wel bij u dat de Republikeinen het nu wel voor twee termijnen mogen vergeten. Dat denk ik wel. Ik denk dus dat de Republikeinen een identiteitscrisis gaan krijgen die ongeveer 8 jaar zal duren. De verkiezingen van 2012 denk ik niet dat ze veel kans gaan hebben. Ze krijgen een interne ruzie, want je hebt mevrouw Palin en mevrouw Palin zegt van ik ben nu eigenlijk het gezicht van de partij. En dan komen de andere mensen die zeggen, daar ben ik het niet mee eens. Dus ik denk dat mevrouw Palin in 2012... Gaat de partij fataal worden? Dat gaat de partij fataal worden tot mevrouw Palin van het toneel is. Dus wat men moet doen, is haar zo snel mogelijk laten meedoen aan de presidentsverkiezingen in 2012. Dan ligt zodat ze tegen de muur loopt. Aha. En dan zijn ze van haar af en dan komen de mensen met meer kans. Om die recessie te lijf te gaan, was er afgelopen weekend in Washington ook de bijeenkomst van de G20, professor Koolzaad. Wie zijn dat eigenlijk, die G20? Je zou kunnen zeggen, het is een combinatie van de oude machthebbers en de nieuwe machthebbers. Een combinatie van de oude industrielanden, de Verenigde Staten, de landen van de Europese Unie aan de ene kant, en wat men noemt de groeilanden, China, Rusland, India, dus landen die we vroeger eigenlijk de derde wereld noemden, maar die de grote industrielanden zijn met economische cijfers. En die mogen nu mee onderhandelen. En die mogen nu mee onderhandelen om de heel simpele reden dat de oude industrielanden, de Verenigde Staten, dus de oude G7, om dat cijfer nog even te gebruiken, vertegenwoordigt niet meer de wereldeconomie. De echte motor van de wereldeconomie sinds pakweg 2005 is eigenlijk verschoven in oostelijke richting, in de richting van wat we vroeger noemden de derde wereld. Maar wat gaat dat nu betekenen voor ons bijvoorbeeld, voor ons land? Of komen wij er helemaal niet aan te pas? Wij komen er niet aan te pas. In die zin dat wij een onderdeel zijn van de Europese Unie. En de Europese Unie is natuurlijk een van de grote blokken in de wereld. We zijn de grootste economie ter wereld, groter dan de Verenigde Staten. Maar voor onze diplomatieke vertegenwoordiging bijvoorbeeld, dus onze vertegenwoordigers die in de grote instellingen zoals het IMF en de Wereldbank mee onderhandelen, daar vrees ik dat landen zoals België, Nederland, wij gaan een stapje achteruit moeten zetten. Luc van der Keelen. Dit heeft de koning niet verdiend, is de titel van uw column in het laatste nieuws vandaag. Wat is het dat de koning niet verdiend heeft? De voortdurende ondermijnende en systematische aanvallen die de koning van bepaalde kringen krijgt in dit land. De koning is mijn staatshoofd, hij is staatshoofd van dit land. Hij doet dat vrij goed. Laten we zeggen, hij heeft geen grote fouten gemaakt. En dus verdient de koning het respect dat een staatshoofd normaal mag hebben. En hij krijgt dat niet. Hij wordt dus bestendig aangevallen, puur om hem te ondermijnen, met de enige bedoeling een van de symbolen van dit land onderuit te halen. En dat is dan uiteraard, dat zijn dan extremistische en nationalistische partijen die dat doen. Jan van den Bergen, de koning heeft het niet verdiend. Wel, ik kan hem tot op zekere hoogte volgen. De koning heeft het niet verdiend. Er zijn zelfs politici die zeggen dat de koning op sterk water moet gezet worden. Dat hij moet blijven, dat hij niet te snel mag weggaan. Dus inderdaad, hij heeft een redelijk zuiver parcours afgelegd. Ik ben het niet volledig met jou eens, want hij heeft op een bepaald moment, onder andere in de Dutroux-affaire, heeft hij de krijtlijnen van zijn constitutionele bevoegdheden lichtjes overschreden. Maar het was voor de goede zaak. Hij heeft zich daar opgeworpen als de vader des vaderlands, de zakdoek tegen het grote verdriet. En men heeft dat geaccepteerd. Maar ik ben het er toch niet mee eens dat we de hele koninklijke familie gewoon als heiligen moeten beschouwen. Als er iets is wat kritiek verdient, dan mag dit gegeven worden. Onze koning Albert II.
pour fêter avec nous ses 15 ans de règne.